Ik ga dit hondje maken. En dat ga ik nu laten zien. En je hebt er heel weinig elastiekjes voor nodig. Hier moet je loon zo hebben. En dan pak je twee. Ik doe nu even in het roze, dat jullie het beter kunnen zien. Of ja, het is wat duidelijker hoe het eruit ziet. Dan ga je zo. En dan ga je weer die andere kant op. Dan pak je weer twee elastiekjes. En dan ga je rechtdoor. Zo. Pak je weer twee elastiekjes. En dan ga je ook aan de andere kant. Dus hier en hier rechtdoor. Doe je aan allebei de kanten nog een keer. Dus hier ga je nog een keer rechtdoor. En hier ga je nog een keer rechtdoor. Dan ga je het hoofdje dichtmaken van je hondje. Ja, nu al. Want zo'n klein diertje is het. En dan doe je dat ook nog aan de andere kant. Anders is die natuurlijk niet dicht. En eigenlijk is het hondje nog niet helemaal dicht. Maar nu gaan we de middenrij doen. Pak je weer twee elastiekjes. En die zet je weer rechtdoor. Dus dat doe je heel de middenrij. Tot dit stukje alleen dan. Dus dat is drie keer rechtdoor. Hij kan niet misgaan omdat ik hem al heel veel keer heb gemaakt. En nu gaan we de oren maken. Doe je hier zo. Je gaat op het vijfde pinnetje, ga je tellen. 1, 2, 3, 4, 5. Op dit pinnetje en op dit pinnetje ga je twee oren maken. Pak je vijf elastiekjes. Roze elastiekjes. En dan begin je bij het vijfde pinnetje, dus dat is hier. En dan zet je een dubbelgevouwen elastiekje erop. Dus je vouwt. Je zet een elastiekje op. Je zet een elastiekje erop. En dan vouw je hem weer dubbel. En dan doe je helemaal weer tot aan de overkant. Ik denk dat jullie dat nu al weten. Niet helemaal tot aan de overkant, maar tot dit stukje gewoon. Eigenlijk tot aan het einde van je loop. Dat wordt uiteindelijk dan vijf hele stukjes die je rechtdoor doet. En datzelfde doe je dan zo. En dan pak je nog een hele stukje. En die maak je vier ringetjes op het pinnetje. En hetzelfde doe je nog een keer. En dan pak je weer een elastiekje. Zet je dubbel gevouwen erop weer. Het vijfde pinnetje. En dan ga je er helemaal tot aan het einde van je loon. Met dubbel gevouwen elastiekjes. Zoals je wel denk ik kan zien hoe ik het doe. En ik hoop dat jullie het snappen. En ik hoop ook dat het lukt bij jullie ook. Maar ik heb hem zelf bedacht. Dus ja, het kan niet misgaan. Dus omdat ik het zelf heb bedacht en ik heb het al een paar keer gedaan. Dus het kan niet eigenlijk. Het kan wel misgaan, maar dat gebeurt niet. Het is een heel makkelijk figuurtje om te maken. En dan ga je helemaal rechtdoor met haken. Zo. En dan heb je dit. En dan doe je dat ook aan de andere kant. Dus deze rij.
hoop dat jullie het goed kunnen zien. Zo, en dan ga je heel de tijd rechtdoor. Nou ja, totdat je hier bent. Want eigenlijk kan je dan niet meer verder rechtdoor. En dan doe je haaknaald er doorheen en dan haal je er alles eraf. En dan zet je één oor. Zet je aan de rechterkant. En dus dan zet je hier. En zet je het andere oor. Zo. Aan de andere kant. En dan pak je een enkel elastiekje. En die zet je zo horizontaal op zijn oren. En dan heb je dit. En dan maak je daar een driehoekje van. Pak je twee soorten elastiekjes. En je doet er vier dingetjes. Hier zo. En doe je ook aan de overkant. Dus hier. En daar zet je ook een horizontaal elastiekje op. Maar eerst. En dan heb je dat horizontale elastiekje. En dan breng je die zwarte elastiekjes eroverheen. En dan zitten die zwarte elastiekjes op dat horizontale elastiekjes. En dit zijn onze ogen. Je kan het heel misschien met kralen doen. Dat ga ik nog een keer proberen. Maar dat heb ik nog nooit gedaan, dus dat zal ik nog even niet doen. Nu gaan we de neus maken. Doe je vier dingetjes op je hakennaald. Pak je twee roze elastiekjes. En die zet je op het eind van je haak. En dan hou ze er dan overheen. Het elastiekje wil niet meegaan. Zo, ik heb hem. En dan pak je nog één enkel roze elastiekje. Oh, dit is een bruine, dat is de verkeerde kleur. En dan zet je die op het eind van je haak. Oh, eerst maakt niet uit dat de neus er al half op zit. Want mijn neus zat er nog niet mooi rechtop. Maar dat hoeft eigenlijk. Maar het is niet erg als die een beetje gek erop zit. En dan heb je dit. Pak je dan. En dan pak je een enkel roze elastiekje. En die zet je vier keer hier zo op je long. Ja, je ziet dat ik met mijn vinger deze neus weg duwt. Dus dan trek ik, doe je kan duwen hem gewoon weer terug. En nu gaan we haken. Deze ligt bovenop. En die komt daarna. En deze komt daarna. Dus deze ligt bovenop. Die komt daarna. En die komt daarna. Dan gaan we haken. Maar eerst gaan we deze middenrij doen. Daarna de linker helemaal zo. Daarna de rechter ook weer helemaal zo. En dan gaan we dat dus nu doen. Dus je doet de pinnen weer dat de openingen van de pinnen naar je toe zijn. Niemand heeft deze nog gemaakt, denk ik, omdat ik hem zelf er net heb verzonnen. Maar daar niet doen, want kijk, zijn neus zit netjes. Ja, zo is die wel goed. En dan. Nou ja, die doe je dadelijk. Die gaat dadelijk toch weer verkeerd. En die kan je dan dadelijk toch weer goed doen. Maar ja, eerst doe je dan nog even dit, toch nog dit hele stukje zo naar rechts haken. Voor mij is het rechts, voor jullie is links. Nou ja, dat komt omdat het op de video omgekeerd is. Dus eerst doe je deze kant. En daarna doe je die andere naar die kant. En dan haak je heel de linkerrij
de volgende. Zo, je ziet dat ik al verder ben. En ik denk dat jullie dat daar ook al zijn. Dus ik wacht nog heel even als ik klaar ben. Dat jullie dan verder kunnen. Want sommige mensen heb ik wel eens gezien. Dan zijn kinderen of grote mensen nog niet klaar. En dan gaan ze al verder. Oh, dan heb je het hoofdje geraakt van de hond. Ik denk dat jullie nu klaar zijn. Steek je haaknaald in dit pinnetje. Doe je al die elastiekjes naar achter en doe je haaknaald naar beneden. Pak je twee elastiekjes, doe twee roze elastiekjes. Of als je het in een andere kleur doet, ik zal hem eigenlijk in het bruin doen. Lijkt me net iets leuker. Ik heb deze kleur gebruikt omdat deze wat meer opvalt. Oh, volgens mij heb ik een ander elastiekje gepakt. Oh nee, toch niet. Nou ja, het maakt niet zoveel uit. Oh, kijk, ik heb dit elastiekje gepakt. Als je dat ook hebt gedaan, doe gewoon een paar rondjes zo om dat pionnetje heen. En dan is alles weer goed. En dan doe je het gewoon weer overnieuw. Dat is het enige. En dan heb je twee leuke dingetjes op je haaknaald. Doe je de achterste twee, ik hoop dat jullie het kunnen zien. Die pak je op en die doe je over je haaknaald en laat je hem los. Trek je hem heel strak aan. Je moet zorgen dat hij niet breekt. En dan laat je hem en dan doe je hem op je vingers. En dan laat je hem los en dan haal hem er nu af. Nou, dit keer toen ik het voor had gedaan, zit volgens mij dat ringetje niet los. Dat komt misschien omdat ik het nu vaker heb gedaan. Nou ja, dat maakt ook niet zoveel uit. Zijn neus zit verkeerd, die zit nu aan de andere kant. Dat maakt niet uit, dan draai gewoon het hondje om. En dan... Nee, ik doe het toch maar aan die kant. Want die andere kant vind ik meer op een beer lijken. En ik moet geen beer voorstellen, dus dan duw je zijn neus gewoon weer een beetje naar buiten. Ja. En dan maak je hem nog even mooi. En dan is je hondje klaar. Ik hoop dat die bij jullie ook gelukt is. Hij is best wel leuk. Dit is mijn andere hondje. Ik vind hem in het bruin wel leuker. Dus jullie keuze welke kleur je hem doet. Doei!